that. Beter. Right. Yeah. Het komt van Letru. What if we go in? Letru mi hart. No, tomorrow too. Oh, it's fi Mr. Ark. Ga je nog zo'n zoeken nog samen zijn? I'm sure YouTube. Brostig. Right? Gaan we het zeggen hier? Jeez, gewoon Chicago maar alles. Het is bully for win. Actually, she sounder set. Vraag me als Well, niet samen tussen de delen. Ik ben aan het toeristen room. No, hold on. Gaan we die rust. Oh, we hebben dus zo... Ah, niet samen. Wil je hele pop here, wat? Oh, shit. Anton, Tom Mr. Reynolds. Geen clue aan Mr. Reynolds. He's Inders. Maar kreeg Nee. I know wie mij ook. Hij is daar ook de... Kijk, het is een zoek met chance ik hem zo. Je blijft de foto in. Mooi. No right to me. No, nie się zabiera to nie. Kamiś nie skryna i ja, maar dat hoort. Als je echt eens hele, wie tu so right nie na fry, wie tu so runie. Ja. Let's show me how to reach. Ah, come on. Oh no! Oh, dat is maar. Dat is maar. Creator. Waar het wordt maar. Het is een toch wel begaan. Ja? Ja. Du, jag brådde om för känn, like. Ja, brådde om. Gör de så nacht nu? Well, när det är det. Det kan inte vara inte makkelijk på. Går till bort inte right. Go big creator. En man falsa. Ja, vi känner vållet. Ja, vi sätter vi kan mask snäll till mig. Ja, vi kan gå läget. Hickshama. Hicksha, ja. Hick mig. Ja, hicksha. Oh. Ben ik zo. Talk to me. Ah, no. Spam de kind eigenlijk. Het is pijnlijk, kind. Ja, chance is aan. Als je tight to win. Koik. Nee, trouwens. Ja. Got out. Lost the room, waar? Ah, come on, no, look. Kijk, de boei lucht zo. Lost the room. Vi sticker rark. It's low now. Sticker rark and så technisch kite. Film Brown scripts. Ivan, ja. Talk the waters. Het is gericht. Oh, wait, en je wou met z'n angst kan niet doen. Right. Kent ook goed, ja. Huh? Right. Kent ook goed. Kitogs, dat is gewoon. Ja. Ja, I got meat. Ja? Slechte provincie. Maar dat geen nee. No. Als je poster. No. We No. have to mark point gewoon is. No. Oh, pointy kill, Excel. Niet zijn, hè.
Ivo, nie? Yeah, look it. Wunnis! Well, hop on to kill a shin. Need. Ik had hem een shotje mad. So, Kehogan, yeah? Weet je? Yeah. Mind you with einem Runiki to wine and Scotia. Tur to maken. Ik ga Sean de chin. Ja, had zeg je, die me gestuurd. Maar... Oh, Jesus, kan hij met hij. Oh. Aha, dat is gewoon. Haha, dat is iets man. Ja, dat is gewoon. Nee. Mark, weet. Mark wat bij die weet. Hoe check die jongen, weet. Mark niet check die omhoog. Getent, come on, getent hem gewoon. Jesus. Ah! Ga voort. Oh. Oh, is een couple of bier nog in. Ja. Ja, dat is het af. Ja, wat zit er kom? Nou, we hebben gewoon toe hem shit. Ja? Ook toe hem shit. Nou, Micha. Huh? Eentje moet je groot maken. Maar weet je toen even een hoog tekentje? Ja. En even een hoog tekentje, dan kan een hoog tekentje, weet je. Ook eens ik toen Sky wel beter gecheckt, ik toen kon ik niet dat mooi joh. Ah, ja. Tony, hallo. Mijn kaart? Voor mijn kaart? Dat is zo dat je bij je shave rennen zo. Weet je dat? Weet je dat? Rub the August. Moeten we alleen doen. De 1.8. Nee, maar wel geen heimgeest. Just. Ach, show een soort een warm-up. Oh, bad. Ja. Show een warm-up. Ask the audience, cut your chin. Oh, Issa Day. Hey, doe je job, brother. Huh? Prima, come mai sei un fidara? Ga je bij goed erop? Oké.